Iets in deze video ga ik het over hebben dat Disney films straks niet meer alleen op Disney Plus te zien zijn. Oh, dat had ook over series hier, maar het alleen in zoveel films. Ja, ik ga het eerst even wat artikel natuurlijk lezen en dan ga ik het even over mijn mening natuurlijk weer hebben. Disney overweegt meer van zijn films en tv-series. Ja, hij staat tv-series, dus ik snap niet waarom bij het begin staat films. Maar we gaan verder. Aan concurrerende bedrijven te verkopen. Daarmee zou Disney van zijn strategie aftappen om eigen films en series alleen op eigen streamdiensten Disney Plus en Hulu aan te bieden. Ja, Hulu is hier niet in Nederland, maar goed. Dan meldt Bloomberg op basis van ingewijde Disney zou meer geld willen. Even kijken hoor, meer geld willen verdienen aan zijn mediaproducties. Een bedrijf dat niet op het nieuws wil reageren, staat financieel onder druk omdat zijn streamingdiensten in het derde kwartaal van vorig jaar een verlies van 1,5 miljard dollar maakten. Wel wist de dienst Disney Plus in hetzelfde kwartaal ruim 12 miljoen nieuwe abonnees aan zich te binden. Koerswijziging, topman Bob Chapek, ik weet niet of ik het goed uitspreek hoor, maakte vanwege de teleurstellende resultaten in november plaats voor Bob Iger, die zelf de voorganger van Chapek was. Iger heeft zich sinds zijn terugkeer al tot meerdere koerswijzigingen besloten en ook een aantal Chapek's beslissingen teruggedraaid. Hij maakte op 8 februari, als Disney de cijfers van het eerste kwartaal publiceert, meer van zijn plannen bekend. Disney Plus. Igor leidde het bedrijf van 2005 tot en met 2020. En blijft nu in ieder geval 2 jaar bij Disney. Onder zijn leiding kocht Disney eerder Pixar, Marvel en Lucasfilm, wat een grote impact had op Disney's media bibliotheek. In 2019 volgde de lancering van Disney Plus. Na de komst van Disney Plus verdween Disney titels van Netflix en andere streamingdiensten, terwijl de films en series ook minder vaak elders werden uitgezonden. Ik weet niet wat ik ervan moet zeggen eigenlijk. Ja, zag ik het aankomen? Ja, in principe wel. Want ja, de kwartaalcijfers waren niet zo goed en zo. En ja, er komt gewoon de films waren ook wel minder en de series eigenlijk ook. Dus ja, daarom. En ja, het gaat. Ja, ik snap dat ook niet. Want dan zou je bijvoorbeeld verkopen aan Netflix. Maar dat is ook een beetje raar. Want dan op Netflix hebben bijvoorbeeld sommige films en series van Disney. Die hebben daar al gestaan voordat het Disney Plus was. Dus ja, dan komt het daar weer terug op de stand. Dus dat lijkt me ook niet echt heel erg logisch. Maar ja. Maar blijven doen ze dat dus. Dus eerst zegt hij van, oh ja, de serie, ja, die willen wij hebben. En daarna van, ja, weet je wel, je krijgt hem toch wel weer terug. Want dan kunnen we hem ook op jou laten. Op jouw streamingdienst laten draaien. En ja. Daar zit ook wel zeg maar van. Want de ene Sharpack die was dus weggestuurd. Omdat. Ja, ontslagen. Omdat hij zei dat. Zeg maar alleen kleine kinderen bijvoorbeeld naar animatie en zo keken. Ja, dat was ook niet echt het instellen van het bedrijf, überhaupt of zo. Dus ja. En zijn er meer wel van die dingen. Dus daarom is nou die andere weer terug. Maar ze moeten nog steeds trouwens een opvolger zoeken voor. Dat is eigenlijk Igor, ik bedoelde Iker. Sorry. In ieder geval, dan moeten ze nog steeds een opvolger voor zoeken. En daar zijn ze ook nog mee bezig. Want deze is maar 2 jaar natuurlijk. Want die ging eigenlijk stoppen. Ik weet niet of het met pensioen ging of wel een ander bedrijf ging. Voor mij met pensioen, dacht ik. Maar ik weet niet zeker hoor. En maar hij heeft dus ook een aantal plannen van die voorgaande teruggedraaid. En ja. Ja, maar de paarse twee waren meer bekend, dus ik ben benieuwd. Maar zoals ik al zei, ik van de radio ziet er wel snel. En sommige ja, films en zo. Ja, films wel, series nog niet. Van Disney Plus, die zijn al te zien bij anderen, omdat die in de bioscoop zijn geweest. Dus ja, deze is al een beetje aan de gang, zeg maar. Dus
In ieder geval ben ik dingen van films en niet echt. Maar ja, dat was geen Disney Plus exclusive. Dat is gewoon een film bijvoorbeeld die in de bioscoop is geweest, die kun je dan ook zien bij Netflix of zo. Dus ja, en ik ben benieuwd welke films ze gaan uitkiezen en of ze echt alle films gaan doen en alle series, of dat ze maar een paar gaan doen. Ja, voor mij als ze echt geld erop willen verdienen, dan zou ik ja, hele de bekende natuurlijk pakken, die ze dan apart staan op Disney Plus, om dat op andere streamingdiensten dan ook te zetten. Ja, alleen ik snap ook niet, want ze willen er juist ook extra abonnees bij, dus ja, ik snap het überhaupt niet waarom ze het dan zo gaan doen. Want dan krijgen ze geen abonnees bij, want dan zeggen die mensen bij Netflix bijvoorbeeld, ja, blijf bij Netflix. Ja, ze willen iets van, ja, zeg maar crossplay, net zoals bij andere, net zoals bij games, zeg maar, dat je dan op, maakt niet uit waar je op streamdienst zit, je kunt bijvoorbeeld altijd, ja, wij zijn nou Disney Plus exclusive. Ik moet aan denken, voor mij Strange World was dan, ja, die is wel in de bioscoop geweest, maar voor mij was die alleen op Disney Plus uitgekomen. Of, ja, ik weet ook niet of die in de bioscoop was. Maar pak even Strange World, dan zou je dus kunnen zeggen van, oh, die kun je ook overal kijken. Ja, alleen dan gaan de mensen natuurlijk, die gaan dan niet bij Disney Plus. Als het dan niet meer exclusief is op Disney Plus, die gaan dan natuurlijk naar Amazon, want Amazon die blijft nog steeds de goedkoopste. Amazon Prime Video bedoel ik dan. Want het kost voor mij 3 euro als ik het goed heb. Ja, de prijs is voor mij een beetje gestegen. Ik weet het niet precies, maar voor mij kost het die 3 euro per maand. Of per jaar misschien zelfs. Ik weet het niet. Maar in ieder geval heel erg goedkoop. Dus iedereen zou dan daar naartoe gaan en die zou dan helemaal niet Disney Plus kijken. Dus ja. Luister, echt beter kunnen ophogen. Ja, dat durf ik niet te zeggen. Ja, maar beter. Maar betere films en series. Dat zou ik dan ten eerste zeggen van ja. En echt goede regisseurs natuurlijk, dat moet ze ook ja, voor de rest, ja, ik weet niet of dit een handige beslissing is überhaupt, want je wilt al meer mensen voor jouw streamdienst, want anders voor jouw streamdienst eigenlijk Disney Plus, die wordt dan al geboden. Want het is dan niet nodig, want de meesten die blijven dan toch bij de ander. En bij ons hebben we wel weer, ja oké, okay, 1,5 miljard dollar. Alles weer verlies, maar ze hadden wel weer 12 miljoen nieuwe abonnees bij. Dus ik weet niet of dat op zich een goede tactiek is. En dan gewoon het beste kunt wachten misschien op nog films en series die je nog kunt maken. En ja, leer van wat je verkeerd hebt gedaan. Leer wat niet goed was en probeer dat te verbeteren de volgende keer. In je volgende film of serie. En de ene serie trekt wel aan de andere niet. En film. En dat zal ook altijd zo blijven, dus ja. Maar ja, Disney is ook de enige die een beetje ook inzet op originele ideeën eigenlijk. Want de meesten die doen heel veel reboots. En Disney, ja, doen dat ook wel, maar niet zo vaak als de rest eigenlijk. Dus ja, dat vind ik op zich wel goed dat ze gaan. Dus ik hoop dat ze dat nog steeds blijven doen op originele ideeën. En ja, want de rest van de streamdiensten die doen dat helaas niet. Want die gaan alleen maar reboots en zo doen en dat is gewoon een beetje jammer. Van zeg maar series die al bekend zijn of ze al zijn geweest. Ja, natuurlijk is dat ook niet erg, maar ja, soms nieuwe ideeën zijn natuurlijk ook leuk. En nieuwe films natuurlijk ook. In plaats van alleen maar van dezelfde franchise. Dus ja, en voor de rest, ja, zoals ik al zei, ja, leer van wat je verkeerd hebt gedaan en probeer dat te verbeteren. Dat zou ik dan eerder, ja. Zoals ik al zei, antwoord Disney Plus eigenlijk een beetje overbodig. En nu helemaal nu is de prijs is gestegen. Want hier staat ik nu kost 10 euro per maand. Nou, bij mij kost het heel nog meer dan 10 euro per maand, maar goed. Voor mij klopt dat niet helemaal. Voor mij was het al 10, maar goed. Hij was in ieder geval verhoogd. Dus ja, dan gaan helemaal natuurlijk bijna mensen naar Disney Plus. Ik als ze dan toch op andere streamdiensten hebben, dus ja. Dan zeggen ze van, oh ja, kijk dat wel, want daar hebben ze het ook. Dus ja, ik snap heel de tactiek niet. Ja, sorry, ik snap het helemaal niet, maar ja. Voor mij lijkt het. Ja, want ik snap het wel, want ze hebben wat minder geld verdiend natuurlijk, maar dan. Ja, dan nog. Maar we zullen wel wachten. In ieder geval 8 februari ongeveer rond die tijd. Ja, als het voorbij komt, dan zou ik nog even proberen een video over te maken dan. Als ik het voorbij zie komen. Maar ik vind het op nou een beetje gissen en ik vind het een beetje gewoon vaag eigenlijk. Nee, dat ik geen fan ben van de andere streamdienst hoor, maar maakt echt niet uit, op zich. Nee, dat jullie denken dat ik elke streamdienst heb, dat heb ik niet.
Ik heb alleen maar Disney Plus en Netflix, daar wil ik het ook graag bij houden. Maar in ieder geval, ja, voor mij zou het ook niet uitmaken bijvoorbeeld als het op Amazon ook te zien is. Ik bedoel, dan hebben we gewoon meer mensen lol van. Alleen denk ik wel van, ja, wat doe ik dan met mijn Disney Plus account, met mijn Disney Plus account, zeg maar. Van waarom heb ik Disney Plus eigenlijk? Als het erop op Amazon of Netflix heb ik op zich, maar dan zou ik in principe gewoon Disney Plus kunnen opzeggen dan, want het is toch wel bij de anderen te zien. Dus ja, er gaan toch juist meer mensen weg bij Disney Plus, lijkt me dan. Of willen ze af van die streamingdienst of zo? Dat is dadelijk zeggen van, oh, die gooien we offline, want er zijn geen mensen meer op Disney Plus. Ja, ik vind het echt een beetje gisteren en een beetje vaag. Maar ja, zoals ik al zei, van ja, we weten welke ze erop zetten. Misschien dus wel helemaal de bekende series en films erop zetten. Maar ja, dat zien we het allemaal, ja. Dus ik hoop dat het allemaal meer en duidelijkere informatie overkomt. En ja, het is wel goed dat Iger, ik hoop dat ik het goed uitspreek hoor, anders echt sorry daarvoor. Mijn Engels is ook niet zo goed en deze mijn naam is waarschijnlijk in het Engels. In ieder geval, daar ga ik nou even vanuit. En die heeft ervoor ook al, zeg maar, gedaan, al heel erg lang. Dus ja, hij zal wel ook de meeste ervaring hebben. In ieder geval beter als Chapek, ik weet niet hoe ik het uitspreek, sorry. Hij zal in ieder geval wel beter zijn, en want hij heeft ook, zoals ze al zeiden, die andere studios zeg maar, gekocht en echt goede films en series ook maken, zeg maar. Nou, de laatste tijd niet echt zo, maar daarvoor wel, zeg maar, dus ja. Dus dat heeft hij wel goed gedaan, dus ik denk ook dat het bedrijf alleen maar verder weg gaat om ja, beter eruit te komen, zeg maar. Om beter de cijfers te hebben en zo, en ja, voor de rest. Ja, van de rest weet ik daar niet, ja. Voor de rest is het gewoon een beetje gissen eigenlijk, wat zo'n plan zijn en zo. Ja, en ze moeten nog steeds natuurlijk een nieuwe vinden in plaats van de IGR natuurlijk, want die doet het nog maar 2 jaar. En dan moet ik dat ze eentje vinden die net zo goed is als ik, hè. Want als ik het moet zeggen van, ja, kom maar weer terug. Dus ja, ik heb vast een echte goede vinden, maar ja. We gaan ze dus zien, nou, februari. Ik ben benieuwd naar. En zoals ik al zei, als ik het voorbij zie komen, dan probeer ik een video over te maken. Ik probeer eigenlijk elke topic, zeg maar, dat ik interessant vind, probeer ik een video van te maken die dan voorbij zie komen op Twitter, op mijn mobiel of ergens. Of op ja, of bij Facebook of zo, of ergens. Dan probeer ik het hier gewoon over te hebben in mijn video. En ja, voor de rest, ik hoop dat jullie deze video interessant en ja, leuk vonden. En vergeet natuurlijk niet om te liken en te abonneren.